gentrificacja of balkanizacja. Doe je nou, heren? Ik ben een Westerling, een Hollander, die had dus nooit Fries praat. Mijn zoon zeker niet. En het leuke is dat deze jongen is er een toneelstuk waar mijn zoon voor het eerst meespeelde in een Fries toneelstuk. En hij dacht het fantastisch. Hij heeft nooit Fries dus geleerd, maar ik zelf beziek het wel, ik kan het wel lezen, ik kan het een beetje schreeuwen, maar nog net zo goed steeds. Nou, zet hem op met Fries, ik vind het een mooie taal. No beat to leave you in flames. No style, but you can't refrain. Still what? I like Jabba the Hutt. Style so new, y'all be like, what? Couldn't party out like a wolf before.